Als u laadpalen wil installeren, kijken we eerst naar uw wensen. Überhaupt, hoe ziet uw wagen vaak eruit? Dat is een heel belangrijke. We gaan ook medewerkers elektrisch rijden in de toekomst. Of ontvangt u juist heel veel bezoekers of gasten waarvoor u laadpalen voor nodig heeft. En ook kijken we daarnaast ook naar de toekomstvisie van wat zou je eventueel voor de toekomst willen hebben. En past het überhaupt op die netaansluiting? Of moet er eventueel verzwaring plaatsvinden? Het kan dan bijvoorbeeld zijn dat er op een nieuwe locatie netcongestie is. En dat we toch gebruik met die voorbeeld gaan maken van een batterij of van een EMS-systeem. In principe hebben we al onze laadpalen voorraad. Afhankelijk van de aansluiting kunnen wij al onze palen binnen 6 tot 8 weken leveren. Nou, dat is afhankelijk. Bent u bijvoorbeeld een transporteur, dan wil je eigenlijk dat de vrachtwagens zo snel mogelijk weer de weg op zijn. Want elk moment dat ze binnen staan, kost geld. Dus dan is bijvoorbeeld een DC of ook wel een snellader is een goede optie, omdat die de vrachtwagens sneller bijlaadt. Laadpalen is een serieus een interessant bedienmodel. Wat hierbij wel heel erg belangrijk is, is dat u een laadpaal openbaar gaat stellen. Dus zodat iedereen die elektrisch rijdt met een laadpaal bij u kan komen laden. En wat hier belangrijk bij is, dat u zelf uw daadwerkelijk tarief kunt instellen wat u er zelf op wil gaan verdienen. Ja, dat kan zeker. Met een energiemanagement systeem kunt u alle duurzame energie gebruiken voor uw laadpaal. Als je net congestiegebied zit, zijn er meerdere oplossingen. Zo kun je bijvoorbeeld denken aan een energieopslagsysteem om tijdelijke energie op te slaan. Je kunt denken aan zonnepanelen om je laadvoorzieningen te voeden. Een energiemanagement systeem en bijvoorbeeld laadvoorzieningen waar een accupakket al bij in zit. Als u huurt, kunt u het beste in overleg treden met de verhuurder van de pand en samen kort sluiten van hoe gaan we samen de laadpalen faciliteren.